Welkom bij de podcast Wrakseljen met het Wurd en met de Wraad. In deze eerste serie hebben we het over de eerste psalm. Nu hebben we de vorige sesje het gehad over de vraag of de Bijbel net zegt dat alle mensen kweermensen binnen, dat er geen één rechtvaardig is. Dat hebben we niet gezegd. En we gaan zien naar de Romeinenbrief van Paulus in het Tredde hoofdstuk. Want het lijkt dat er dat daar zegt. Maar we hebben niet zien wat er correct zegt en waar er het voet had. En eens zegt er net dat alle mensen kweermensen binnen en dat er net één rechtvaardig is. Nee, hij laat zien dat de Joden ook net al te best binnen. Dat ook de Joden, ook al dachten ze of ze het speciale volk van God is, dat de wet had en die nijlibbet, dat eens haar hart er net in is. En dat zie ik net rechtvaardig willen kennen door het nijlibben van de wet. En als we dan zeggen, waar Paulus die citaten voort had, dan zeggen we die komen uit de psalmen. En ook een stukje uit Jesaja, de profeet. En als we daarna zeggen, en dat hebben we die, dan zeggen we dat elk citaat komt uit een tekst waar het echt gaat over goede mensen en minne mensen. Dat is overal hetzelfde, door het hele Oude Testament. En het Nieuwe Testament dat we letterlijk zien zullen. De eerste psalm is een Wysheids-psalm. Dat is een van de genres in het boek van de psalmen. We gaan zien wat de psalmen binnen, waar ze verschijnen. En we gaan zien dat er verschillende soorten van psalmen binnen. En dat de eerste psalm een Wysheids-psalm is. Nou is het zo dat in deze Wysheids-psalm het gaat over skieding. Zodat we zien hebben tussen de goede mensen en het kwade volk. Nu moest ik denken aan het boek van de Spreuken. Want in Spreuken 3 wordt zijn, de Heere had hemel en aarde maken in Wysheid. Spreuken 3, 29. Troch Wysheid had de Heere de aarde grundjere en troch insjogge de hemel vestigheid doen. Troch zijn verstaan binnen de oerwetter spjolte en lieten de wolken dauwdrippen vallen. Dat wil zeggen dat Wysheid en schepping dat gaan together. En als we dan zeggen naar het scheppingsverhaal in Genesis, dan zeggen we dat die schepping dat gaat troch het meitsjen van skieding. We lezen over God maakt het skieding tusken het lucht en het juster. Tusken het wetter boven de wraad en het wetter onder de wraad. En we zeggen dat er skieding maakt tussen verschillende soorten van beesten. En als er de mensen maken, correct als met de beesten, dan zeggen we dat er man en vrouw is. En als we dan leren over de beam die in het midden van de tuin staat, dan heet die beam de beam van de kunde van goed en kwaad. Skieding. God maakt het water in de chaos door het meitsjen van skiedingen. En daar wil er aan vasthouden. In Genesis 3 vers 15, na de val in de zonde van de mensen, lezen we dat God zegt, hij wil altijd een vasthouden aan deze water. Hij wil altijd de verzorgen dat er skieding bloedt tussen goed en kwaad. Dat we moeten oppassen dat we net met de duivel en het kwaadmeisken meegaan en deze skieding uitbreken willen en stukmeidje. We moeten hier aan vasthouden, want dit is wat God van doel is. God had zijn schepping lief en daarom wilde ik deze skieding in stand houden. Een hele protte mensen die willen zeggen, alle mensen zijn eens goed. En
in de kerken jaren we ook mensen zeggen, alle mensen zijn kleermeesken. Maar dat doet er eens net toe, want we zijn verjong in Christus Jezus. Maar dat is eens net zo. We moeten het goed bedenken, voordat we in Christus binnen we alle jaren kleermeesken. De genade van God had ervoor zorgen dat er twee soorten mensen binnen. Dat wil net zeggen dat de christenen, de volgelingen van Jezus, dat die inharen zelfs beter is. Nee, Heilige Geest wen het inharen. En dat maakt het verschil. En dat moet ik te schijn wezen. In Psalm 1 staat er, de mensen die God lief hebben, die willen graag in zijn wet studeren en daaruit leven. Dat daar moeten we aan vasthouden. Nou wie er toch nog een tweede kwestie en daar hebben we het nog net over gehad. En de tweede vraag weer, die wet van de Heere, dat het over gaat in de eerste psalm. Wat de goede mensen zo graag in lezen willen en zo graag uitleven willen. Wat is die wet van God? Binnen dat het 10 geboden, binnen dat de Levitische regels van de priesterdienst, binnen dat de eerste 4 boeken van het Oude Testament, de boeken van Mozes, of is het het hele Oude Testament? Nou, daar moeten we eens naar zien. En daarvoor wil ik weer omgaan naar Romeinen 3. In de vorige sessie hebben we schon naar Romeinen 3, de versen 10 en 18. En nu ga ik naar het 9e vers. En daar staat, na de citaten die we krijgen alle keren besprutsen hingen, nou weten we dat alles wat de wet zegt bedoeld is voor haar die onder de wet vallen. Er zijn 2 dingen die opvallen. Hij had krek citeerd van de psalmen en van Jesaja en hij zei dat is wat de wet zegt. Maar dit is net de wet. Dit is net het 10 geboden. En dit is net de Levitische regels. En de citaten komen net uit de boeken van Mozes, de eerste 4 van de Bijbel. Nee, dit komt uit de geschriften en uit de profeten. Ik geloof dat jij zijn hier, het Oude Testament, dat we voor de Joden Tanach, Ta, Torah, de wet, Na, Navim, de profeten, Ka, Katavim, de oren boeken of geschriften. Nou sjogge we de psalmen die jaren bij de geschriften en Jesaja jaren bij de profeten. Dat er is net één citaat hier van Torah of de wet. Nou is het zo dat het woord Torah in principe betekent lering of ûnderhâldt. Dat hier in dit geval is de wet van de Heere dat slacht op de hele Tanach, op het hele Oude Testament. Dat voor de mensen in het Oude Testament, de mensen die echt God lief hadden, onder de Joden en haar die erbij kwamen, die mochten graag oor Tanach. Omdat de wet en de profeten en de geschriften, om die te lezen, om daarover te mimeren, daarover na te denken en daaruit te leven. Nou, hoe is het dan met ons? Hoe is het met de kerken hier today en met de christenen? Moeten we ons in de eerste plaats richten op het Oude Testament? Ik denk dat het net de oude wet en de oude geschriften wezen moeten die centraal staan, maar de woorden en het leven van Jezus is Christus. En ook de leer van de apostelen. Want die apostelen zijn troch Jezus aangewezen en ben inspireerd door de Heilige Geest om te schrijven de woorden van God, zodat die dat hebben. Als we sjoggen naar Johannes 14 en 15, dan valt u op dat er een heel soort in staat, maar 4 keer zei de Heer Jezus dat leefde voor hem en gehoorzaamheid dat jet te jaren. Dat kunnen we net skieden. Ik zag hier naar hoofdstuk 14, vers 15. Bijgelijks. Als jemme mij lief hebben, zullen jemme jem aan mijn geboden houden. Lees we verder in 21. Die mijn geboden kregen had en hem daaraan had,
die is het die mij lief had. En dan het volgende hartstuk 15, in vers 10. Als je me dogge wat ik je me opdroegen heb, zullen je me in mijn leefde bliuwen. En in vers 14, je me binnen mijn vrienden, als je me dogge wat ik je me opdraag. Dat je me zeggen, het is essinsjeel dat we gehoorzaamheid jouwen aan de woorden van uw Heer Jezus Christus. En van zelfs aan de woorden van zijn apostelen naar hem. En we zeggen ook dat Jezus net zei, die mij lief had, die had hem aan het 10 geboden, of aan de wet van Mozes. Nee, de klam is op Jezus zijn woorden en Jezus zijn lessen. Dat voor us, juurtedij, wie moeten us rechtje in het eerste plak op het Nieuwe Testament. Want het Nieuwe Testament is net echt oors als het Oude Testament, maar het is meer duidelijk en het laat beter zien wat God is in zijn leefde en in zijn heiligheid en hoe wie voor hem en met hem leven mij en moeten. Nu gaan we waarom naar de eerste psalm. En ik wil je me graag wat leren over de Hebreeuwse poëzie. Want in de Hebreeuwse poëzie, daar zullen we 2 dingen die er heel vaak voorkomen. En dat is het parallelisme en dat is echt de vergelijking. En die zullen we echt in de eerste psalm. In de eerste psalm, daar zullen we dat in de eerste vers, er zijn 3 korte zinnen of frases en die liet je een protte op en door. Hoe gelukkig is de man die het op een rier van de verkeerden net ingeert. Op een wei van de zoenders net staan blijft, in de geer zit van de spotters geen zit neemt. We nemen dit parallelisme. Er zijn 3 frases die liet je op protte op en door en die eens het liet hetzelfde zeggen met oren woorden. Als dat zo is, dan gaat het net over 3 verschillende groepen van mensen, maar die verkeerden en de zoenders en de spotters, dat zijn dezelfde groep mensen. Maar er is nog wat oors. Als we zeggen naar de werkwoorden hier, dan zeggen we net ingeert op een rier van de verkeerden, net op een wei van de zoenders staan blijft en net geer zit in de kring van de spotters. En eens is het zo dat in het Hebreeuws, dan staat er net kuieren met die mensen en net staan blijven en net zitten gaan. En de meeste uitlezers die zijn erover eens dat het hier een climax is. Dat wordt opbouwd. Als je onderwijs bent en er bent aan kuieren of zo en er komt iemand bij die en er begint te praten en zo, dan kan je ervan uitzetten en zeggen, ik heb geen interesse en dan gaat het voort. Dan hoeft je net naar te luisteren. Maar als je hem blijft en echt naar hem luistert, dan stelt hij zelfs de verriepen. En als dan echt nog zegt van, ja, hier wil ik meer van weten en ik gist mij hem zitten voor een kopje koffie of een glas water, dan best al verkocht. Wat die oren mensen echt maar aan te bieden had om te verkopen of die te leren, de best eens al verkocht. Dat de Wysheids-psalm, de eerste psalm, zei, begin er net aan. Als er een spotter is van de wet van de Heer en het woord van God, gaan wij. Keer hem de regen te. Blijf net staan. Laat geen interesse zien. Dan begint op het verkeerde pad en dan komst uiteindelijk op het doel. Dat is het eerste vers en er zijn 3 frases en die maakt je een parallelisme. Een climax parallelisme. En dan zeggen we in het tweede vers, maar langs had naar de wet van de Heer en daarover mimmer bij nacht en bij dag. Dit is in tegenstelling in het eerste vers. Dan zeggen we dat er weer 2 frasen binnen die een prot op een waar liedje. Hij had langs naar de wet van de Heer en daar mimmer te oor bij nacht en bij dag. Het is net correct hetzelfde wat er staat. Er is een oren invalshoeken en daarom wordt het ook wel synthetisch parallelisme genoemd. Dat er binnen verschillende soorten parallelisme die het overal waarom vindt in de Hebreeuwse poëzie. Als je naar het boek van de Spreuken zocht, dat we jaderdien hebben,
dan is het oorlel parallelisme. Soms is het haast hetzelfde, met synoniemen. Soms is het dat de eerste frase eigenlijk compleet maken wordt in de tweede. Soms is het dat er 2 of 3 een climax opbouwen. Soms is het een tsjinoerstelling. Zat we vinden in de spreuken. Dit is wat de wijze docht, maar dit is wat de dwaze docht. Het andere kenmerk van de Hebreeuwse poëzie is vergelijking. En de vergelijking, daar zullen we het over een keer verder over hebben. We vinden dat in de volgende versen, want daar staat het dat de goede mensen die binnen als een beam aan waterstromen planten, die zijn vrucht jouwt op het tijd, dat het green net van verwilgt. En aan de andere kant, de kwee mensen binnen als het schaf. Dat is wat verwaait in de wind uit de boer aan tusken is. En we zullen het er verder over hebben de andere keer. Nou, ik hoop je echt dat je echt nog hebben aan het woord van de Heer, dat je daarin lezen bloeien en dat je daarin onderzoek doen willen, om daar toch de Heer Jezus beter te leren kennen. En daar bid ik voor en ik zou zeggen, aan het aankomende keer.